paide. Meaning, namariofa. En dit is Pangtori. Wat is het verschil tussen deze twee zinnen? Luister goed. Na hebi je prakseta ki hebi so. En je prakseta ki hebi. Op het eerste gezicht is het natuurlijk duidelijk dat het woord na het grote verschil is. Maar wat voor een verschil creëert dit woord nou in de twee zinnen? Laten we eerst kijken naar het woord na. Het woord na kan namelijk fungeren op 3 manieren. De eerste is als een werkwoord. Dan betekent het zijn. De tweede is als voorzetsel, om een plek aan te duiden. En de laatste, die heb ik een keer expres weggelaten. Als je deze pagina volgt of je hebt een van mijn video's gezien, dan heb je wellicht mij al horen praten over het gebruik van lidwoorden. In het Surinaams gebruiken we a. Maar ik heb expres weggelaten dat na ook een lidwoord kan zijn. Alleen zit hier een haakje aan. In de eerste zin die ik heb uitgesproken, na hebi je prakseta ki hebi so, wordt het lidwoord gebruikt om extra nadruk te leggen op het feit dat deze persoon denkt dat hij heel wat is. Dit is niet te vergelijken of te verwarren met de overtreffende trap. Daar gebruiken we gewoon morgen. En met na zet je dus extra nadruk op datgene wat je wil zeggen. En je gebruikt het vooraan de zin. Je kan het ook meerdere malen in de zin gebruiken, maar dan is het geen lidwoord. Alleen als het vooraan aan de zin staat. Sla deze video op, zodat je er altijd mee kan oefenen. En bezoek de Spangtori website om meer en beter Sranang-tongen te leren. Volgende keer zie ik je graag weer terug bij Spangtori en Tamboom.